snel de pompen uit en de kraan open. Maar even nog naar afgelopen weekend, want toen stonden er duizenden mensen in de fontein feest te vieren. En die lieten ook spullen achter. Je kan denken aan schoenen, jassen, telefoons, blikjes, glas, papier, petjes, mutsen, sjaals, niet te vergeten. Het gekste kun je niet bedenken. Wat een herrie! Ja, dat klopt. Dat heeft ook te maken met de vervuiling van de fontein. De pompen moeten nu ontzettend hard werken. Ja. Dus we hopen dat dat snel voorbij is. Nu krijgt de fontein dus vers water, maar dat duurt wel nog even. Nou, vandaag starten we met het laten leeglopen van de fontein. En dan zijn we morgen nog wel een dag zoet met schoonmaken, schoonspuiten, al het afval eruit halen. En dan duurt het nog 2 dagen, 48 uur, om hem weer met schoon water te vullen.